We want vandaag wieder gaan in onze series on de Jeistliche Gowen en de Jeist wo, de hele Jeist wo hij en ons schaffen dat. En vandaag wil we zijn, wo schaffen de Gowen wat God ons door de hele Jeist geven doen en de Leidaschoft in het kerk. En zo, we willen de nächste twee zinnen waar we zijn, wat zijn de Jeistliche Gowen, wat opgenaamd worden in de Bijbel en wat zijn die? Oder wo doen we in die dien? Er zijn 5 Gowen, wat stemmen down met een geschenk wat Jezus de kerk gegeven heeft. En dat zijn 5 leiderschaften rond wat Jezus de kerk gegeven heeft. We willen zijn wat passen de taub en wat zijn de onderscheid. Er zijn ook zo'n wat leren down dat de Gowen wat in het Nieuwe Testament opgenaamd zijn. Er zijn Verse van die wat niet meer gegeven worden in de kerk. En in Engels zeggen we dat zijn sensationalists. En dat meint dat God geeft Verse Gowen aan Anfang, de eerste 100 jaar vielleicht van de kerk. En deze Jeistliche Gowen worden gegeven, maar de tijd voor die zijn nu op. En die Gowen worden niet meer gegeven. En er zijn Gowen als Heilen en Apostel en andere, wat niet meer worden uitgegeven. En de vers wat de 14 brücken doen voor dit, is in 1 Korinther kapitel 13, de 8e vers. En dat zegt, leeft haf geen eng. De goof prophetisch te reden, wat abheren, over dat reden en tongen wat abheren, en bijzondere erkenntnissen krijgen, wat abheren. So, de vrouw dan is, en we vangen hier aan, met deze vrouw, wegen het is wichtig, te vrouwen en antwoorden. De Jeistliche Gowen wat opgenaamd worden in de Bijbel, zijn er nog van vandaag en dag. En zijn alle die van vandaag en dag. En deze vers hier, wanneer je het lezen deed, dat je hebt een paar Gowen en de vrouw is dan zijn de handen opgeheerd. En ik geloof, de Bijbel leert niet dat de eerste Gowen zijn wat opgeheerd hebben. God, door de Heer Jezus, geeft nog alle Gowen tot de kerk. Wegen, wenn wir bis ein paar Versen wieder lesen dann, en we vragen zijn dus van wat redt hij en wat van de tijd redt hij, wo hij niet meer worden uitgegeven. En hij redt van hemel. In 1 Korinther kapitel 13, de 12e vers zegt hij, nu is dat als, zoals wanneer we in het muzzel speel kijken en niet klaar zijn kan. En hier zegt hij, de tijd komt over, wo we klaar zijn worden. Wat van de tijd is dat? Nog verstoor ik mal stekkelwijs, maar dan wordt mij alles klaar worden, zo klaar als God mij nu al kennen deed. Wat van de tijd redt hij? Hij redt wanneer we worden in hemel zijn, en dat wat we nu maar in karten verstaan, dan wat we een klaar vollet beeld krijgen. We worden verstaan wer Jezus is, niet bloß met weiten oder een klein beetje klaarheid hebben, we worden krachten Jezus zijn zoals hij werkelijk is. Maar bij die tijd, dat grootste ding wat we nu zullen uitleven als leven. En zo wat Paulus hier zei, dat is, al deze Gowen wat we nu krijgen, die worden eng gaan. Bij leven wat niemand eng gaan. Zo zal ik al zijn dat de Jeistliche Gowen wat opgenaamd worden in de Bijbel, die zijn voor vandaag en daar ook nog. En de Jeist geeft eruit, zodat de kerk kan opgebouwd worden. We willen ook in Epheser kapitel 4, versen 11 en wat 13 doorgaan. En hier zien we, waar Paulus welke rollen in de kerk opnemen deed. En die zijn, hij zegt in kapitel 4 van Epheser, de 11e vers, zegt hij, zijn Gowen werden deze. Dat hij een jaar als apostel, een jaar als profeten, een jaar als evangelisten, een jaar als herd en een jaar als leiders aanstellen deed. Zo hij zegt, zijn Gowen. Van wem redt hij? Hij redt hier van Jezus, wanneer je deze versen doorlezen. Hij zegt, Jezus geeft deze Gowen tot de kerk. Deze geschenken tot de kerk. So, we weten dat Jeistliche Gowen komen van een Heilja Jeist. En zo deze Gowen wat hier hij van reden deed, dat zijn orende Gowen. En dat zijn de rol van deze feier leiders wat in de kerk dienen.
Aber wie zijn ook deze rollen wat hier zijn, dat zijn ook, in orde wat gezegd, zijn ook Gowen wat de Heilja Jeist geven dat. So ik geloof, de weg waar we dit verstaan dan, wat de onderscheid is als dit. En we zijn in 1 Korinther kapitel 12, 27 tot 31, wat de onderscheid is. En hij zegt es dit. Je zijn nu Christus zijn Körper, en ein jeder ist ein Glied an Arm. In der Gemeinde hat Gott für erstens Apostel angesagt, zweitens Propheten, drittens Lehrer, dann Wunderwirker, dann solche, die Gabe haben zum Heilen, Helfer, Gewaltiger, und solche, die verschiedene Sprachen reden. Sind dort alles Apostel? Sind dort alle Propheten? Alles Propheten? Sind dort alle Lehrer? Kennen die alle Wunder tun? Haben die alle die Gabe zu heilen? Kennen die alle verschiedene Sprachen reden? Kennen die alle uitleihen? Streef ernstlich naar de hechere Gowen. En ik wil jullie nog een betere weg wijzen. So wat Paulus sagt hier, hij heeft hier in de rij Gowen wat hij te tjoek geven dat. En kijk maar de onderscheid waar hij de brücken dat. Hij zegt, de Gabe haben te heilen, dat is een ding wat we doen kunnen. Aber nennt, wenn ich sagt, hij zijn dort alle Aposteln. So hier merkt hij den Unterschied zwischen wer eine Person ist, ongestalt, ongesagt, om de tjoek leden en dein, en de Gabe wat een mens heeft, van wo zij dein doen. So onderweg te zijn, de rol wat van Jezus gegeven wordt, als wer een persoon is, ongesagt te zijn. En de Gabe is en de Gabe gegeven, wo der een persoon kan doen wat hij doen kan. En dat kan van de Heilja. So, ik weet voor velen van jullie is dat vielleicht niet een groter, maar ik geloof het is wichtig dat we verstaan, er is een kleine onderscheid in de Bijbel tussen deze beiden. De 5 leiders wat Jezus gegeven heeft, en alle de Jeist gegeven wat de Heilja Jeist gegeven heeft, wo der mensen dienen kan. We willen van der aanvangen met deze 5 rollen doorgaan. En we willen zijn dat een rol en ook een Jeist gegeven. So, wanneer we zijn en een persoon heeft als een profeet, dat is een persoon wat God te de tjoek geven heeft, om aan God zijn salven reden. Maar er is een Jeist gegeven wat de Heilja Jeist gegeven heeft, wo der mensen dienen kan. So, we hebben al Epheser kapitel 4, al de vers gelezen, nu willen we de 12 en 13 nog zijn. Dit deed hij om aan God zijn Kinder zum Christendienst reit te merken. Wo der Christus zijn Körper, dat is de gemeente, gebuut wordt, wat we alle tot eine Einigkeit im Glauben en Erkenntnis an Gott zijn Sehen kommen. Dat is vollständige Menschen in Christus sind. So weit, dat Christus bij ons eint in alles is. So te wat heeft God predikers en profeten gegeven? Te wat heeft God leiders gegeven? Te wat heeft God de apostelen gegeven? Dat is zodat de Körper, Jezus zijn Körper, kan opgebouwd zijn. En we zeiden laatste zondag al dat alle de Jeist gegeven wat God gegeven heeft, die zijn zodat God zijn gemeente kan opgebouwd worden. So, wanneer God die een Gabe gegeven heeft, wanneer God die angesteld heeft, om een tjoek helpen, dat is een leraar. Dat is niet zo dat du kannst een hechtere nomen krijgen. Dat is niet dat du kannst een reputation, een goede nomen en je eerd worden, voor wo die deinen des. Dat is zo dat du kannst de tjoek opbouwen. So, wanneer personen dan in de tjoek dienen zo dat zij kan geëerd worden, zodat zij kan opgebouwd worden, dat zij kan meer kracht krijgen, dan gaan ze jengen dat wat God aangesteld heeft. En dat is dit. Jede persoon is in de tjoek om de tjoek dienen. Dat is wichtig, is waar de tjoek kan de persoon dienen.
Dus ik wil laten zien dat zijn dat viele mensen zijn die ik wil niet kerk voor en mij helpt dat niet. Hebben we even gedacht dat het als veel wichtiger, waar we de kerk kan helpen, is waar de kerk ons kan helpen. We zullen niet bis aan onszelf denken, we zullen denken, wo kunnen we onderhalten. Ik geloof, wenn we würden onze uren aufnehmen und kraken, wo wir dort werden angestellt haben. En laten we zijn, wo kunnen we onderhalten, ons wordt dat veel schöner in de kerk gaan. So wenn wir diese 5 durchgehen und wird erklären, wer sind diese Personen und was ist die Goal, was hinter der Rolle ist. Die erste ist, wir sind in Römer Kapitel 12, das erste Vers, auch in 1. Korinther Kapitel 12, der 10. Vers, und dort ist die Goal und die Rolle von der Prophet. So was ist prophetisch reden, oder wer ist ein Prophet? Wir lesen in dem Alten Testament, wo Gott der Propheten reden deed. En wat deed een Prophet? Een Prophet zegt, dit is wat God zegt. So, wanneer een Prophet reden deed, wat hij oder zij zijn deed is dit. God zegt, en dan wat zegt God. En zij oder hij redt aan God zijn zoon. En zo, dat is wat een Prophet deed. Een Prophet redt nicht an oder seine Gewalt oder an ihren Hoven. Redt einmal an Gott sein Hoven. Wir denken verken dort prophetisch reden, als bloß dort sein, was noch kommen wird. Da redet von der Zukunft. Aber prophetisch reden ist viel mehr als das. Prophetisch reden als wie sein durch was der Jeist uns wiesen det, was passieren det. Und das ist vielleicht eine Warnung. Das ist vielleicht sein, wo dort wird passieren, wann dort so und so wieder geht. Oder das ist auch eine Weise, wo wir einen Mensch abbiegen können, wo der Gott uns offenbaren wird. Aber ich glaube, wir müssen hier auch recht verstehen, was von der Kraft ein Prophet hat. Wir wollen auch lauter sein, wo der Unterschied ist zwischen den Aposteln im Neuen Testament und den Aposteln von der. Und der Prophet von dem Alten Testament und der Prophet von der, du hast einen Unterschied. In dem Alten Testament, Gott redet meistens durch seine Propheten. Nu redet Gott meistens durch sein Wort. Und wenn ein Prophet wat zijn dat aan God zijn salven, wat hij oder zij zegt, dat wordt allemaal stemmen met dit. En wat dat kan zijn, dat God wordt door de profeet reden, met God zijn woord. En wieder, ik geloof in de weg, waar we würden kunnen verstaan, wat prophetisch reden is. Er zijn 2 dingen, waar we dat verstaan kunnen. Eerstlich is, dat we verstaan, ganz simpel te verstaan is, wat ik hier nu doe, als prophetisch reden. Een predigt brengen, als prophetisch reden. En dan meen ik dat ik een profeet zijn, in zijn weg wat het Oude Testament wordt bewezen, dat we een profeet zijn. Dat ik zijn hierboven, ik red van God zijn woord, wat God wil te ons zijn. So ich glaube, das ist ganz simpel zu verstehen, wenn du eine Predigt hast, dort als Prophet durch reden. Du sind der zweite Weg, du sind Untertiden, wo Gott durch eine Person reden wird und er eine Offenbarung geben wird, und das stammt einmal in der Bibel, aber das ist persönlich, praktisch für den Mensch anzunehmen, wo Gott leiden will. So prophetisch reden ist an Gott sein Salven reden, und da wird einmal von der Bibel sein und stemmen mit der Bibel. Und prophetisch reden und Prophet sein in der Kirche ist anders im Alten Testament. Du hast nicht dieselbe Rolle und du hast auch nicht dieselbe Kraft. Aber was die Person tut, das ist dort sein, was Gott der Kirche will sein. Zweitens, wir haben die Rolle und die Gabe von Lehren oder ein Lehrer sein. So prophetisch reden, das
dort openbaren wat Gott wil tot de kerk persoonlijk reden. En leren zijn, oder wat leren, als dort uitleihen, dat mensen beter en dieper de Bibel kan verstaan. Deze Gowen, deze rol, als zo'n wat een persoon zij in zal nemen. In Jakobus kapitel 3, de eerste vers zegt, denk je niet door leren te worden, mijn broeder. Denk aan, wir leren worden strenger van God beoordeeld worden. Wat zegt Jakobus hier? Dat leerders zijn verantwoordelijk, waar ze de Bibel uitleihen doen. En ik geloof dat hier als een kleine onderscheid tussen wo in een profeet of een leraar wordt dingen uitleihen. En leraar als vielleicht alle gezonnen aan dingen uitleihen, zodat we kunnen verstaan wat meint dat. Profeet rechtfertigen dollar, wo zal we dit uitleven. So we würden er veel meer kunnen zijn, Eva, aber er is een kleine onderscheid tussen wo deze uitgeleefd worden. Die wir deze golf hebben, die hebben de golf om dingen verstaan en dat zo uitleihen, zodat anderen dat verstaan kan. En ik geloof, je kan zo'n persoon in je leven. Je kan dingen vielleicht niet verstaan, dan ga je naar een persoon en zei een paar woorden, dan kan je dat klaar verstaan. Dat is een leraar, dat is een persoon wat de golf heeft om leren. Dingen uitleihen, zodat mensen die verstaan kan. En God heeft die te de kerk gegeven, de rol van leraars, zodat de kerk kan de Bibel klarer en beter verstaan. En ik weet, wessen van jullie denken in de kerk als leraars, en ik ben zeer dankbaar voor wat je doet. Wieder, we hebben personen in onze kerk, wat we aan onze kinderen schaffen doen. Ze zijn leraars, en ze leiden dat uit voor kinderen, zodat ze dat kan verstaan. Zij hebben de golf van leren. En ik geloof, we zullen beten voor onze zenderschoolleiders, dat zij kan wieder dienen met kracht en energie. Dat onze kinderen kan wachsen im Herrn. Wieder dan zijn we nog een paar orde, Gowen en rollen in het kerk. En dat nächste is de apostel. En dat is 1 Quentin kapitel 12, 29, Epheser kapitel 4, de 11e vers. Waar zullen we dit verstaan? Dat van de en dag zijn de apostelen in het kerk. En als de golf van de apostel zijn. En zoals ik al zei, ik geloof niet dat de Bibel leert dat eerst een golven of eerst een rol opgegeven heeft. Dat heeft zich vielleicht bloß geändert, wo de rol schaffen dat en wo God de golf brücken dat. Dat wird apostel meint, die wir Gott checken dat. So ich glaube, das ist eine gute Weg, wo wir das verstehen können. Sondern wo rückgeschickt wird, erst in viele Wege ein Apostel. So wenn wir einen Missionar rückchecken tun, sie sind in welcher Weg zu verstehen ein Apostel. So wenn wir das Wort Apostel hier und da ist vielleicht dann, wir wundern, wo stimmt das? Mit was in der Neuen Testament geschrieben ist. Die Aposteln, die von der und Tag dienen tun, sind anders als die Aposteln, die in dem Neuen Testament wären. Wenn wir von den Aposteln lesen tun in dem Neuen Testament, wir lesen von so wie Gott Brücken deit haben den Neuen Testament geschrieben und die Kirche anfangen. Das wären Personen, wie Jesus Christus seinen deuten. Wir sind in Markus Kapitel 3, 13 bis 19. Und sie sind so, was Jesus sein deuten. Sie haben mit ihm gelebt. Und wir sind noch Paulus wie ein Apostel. Und wir sind in Römer Kapitel 1, die erste Vers. Dort hat durch Visions und Träumen und vielleicht auch persönlich in der Wildnis Jesus persönlich lernen kann. So diese wären Apostel, was alles haben gesehen, was Jesus deed. Sie wissen, wo Jesus gestorben wäre auf dem Kreuz. Und sie wissen, sie haben dort gesehen, wo Jesus von dort abweichen deed. Und bloß die, was das können tun,
bloß da wir diese wir Aposteln, wir Gott brücken, die haben die Bibel geschrieben, und wo der erste Tag leiden deit. Wir sehen wieder auch, dass sie in Apostelgeschichte Kapitel 1, 21 bis 22, 1. Korinther Kapitel 9, die erste Vers, dort sie werden geraubt von Jesus Christus selbst, um die Tag leiden und anfangen. Einmal da wir die erste Aposteln werden, nur dort sind die Nicht-Aposteln gewesen, Christus und die Zeit werden. Nu, wenn die Goal von den Aposteln sind, wird uitgegeben, dort sind Söhne, wer uitgeschickt worden, frische Dinge anzufangen, und wir würden können sein, ein so ein Lehrer sein für alle Kirchen. Und ich glaube, ein guter Weg, wo wir das verstehen können, ist, dass es sein, Missionaren, wenn sie uitgeschickt worden, sie sind in vielen Wege Aposteln. So, der Goal von den Aposteln, was ist das Goal? Ich glaube, der Weg, wo wir das verstehen können, ist das. Dort sind sie, was die Goal haben, um Dinge anfangen, jetzt wieder anfangen. Ich glaube, das nimmt eine besondere Person, um den Tag anfangen. So ein Mensch, der den Tag anfangen, der hat die Goal von den Aposteln. Und so kann sein, dass das ein Unterschied zwischen den Aposteln im Neuen Testament und der Goal von den Aposteln. Aber Gott gibt es eine Goal, dass Menschen können, was nicht anfangen. Und wenn die Tag in unseren Städten und in Rütschern, dann sind das Aposteln. Wieder, wir sehen dort, welche Menschen sind Evangelisten. Das sind Personen, die eine Goal haben, das Evangelium erklären, so dass Menschen kann sich für die erste Mal bekehren. Ich weiß nicht, wer das mal klar merken wird, wo ihr könnt Jesus Christus annehmen, wo ihr könnt bekehren, aber Gott hat vielleicht eine Person gebracht, die die Goal hat, dass sehr klar uitzuleihen, wo ihr könnt zum Glauben kommen. Das ist eine Person, wer sehr leicht kann man Menschen vertrauen. Sehr leicht kann dort erklären, das Port von Vertrauen und Unterhaltung, wo sie kann Jesus Christus annehmen. Sie hat eine Weise, wo sie kann mit Menschen connecten, dort sind Söhne, die noch nicht mehr glauben tun. Aber Gott braucht die, um die Connection merken. Dort eine Person ist, die mit ihnen gehen wird, dort sie kann Jesus Christus lernen kann und Geradung finden in Jesus Christus. Und ich würde sagen von dir, wenn du die Gabe hast, dass du leicht kannst mit Menschen vertrauen, dass du leicht kannst, Söhne, die noch nicht glauben tun, vielleicht Söhne, die noch weit auf sind von Christus, dort wiesen und erklären, was Jesus Christus hat getan für ihn. Dort sei auch gern, seilig worden till Jesus Christus. Ich will die Mut merken, bruch der Gabe. Du hast keine Zeit, wo uns diese Gabe alle fehlen wird. In Kanada, jedes Jahr sei wir, wo wir Jesus Christus nur vor ihr sind, die Samen von der großen Kanada, die Samen, die wird kleiner und kleiner und kleiner. Und weißt ihr, Tag, wenn Jesus Christus nicht Herr und Rade ist, eben eine Person, die wird ewig verloren. Uns fehlen unsere Evangelisten, dass sie abstehen und in ihre Gabe üben tun. Dass so viele Menschen das mehrlich können Jesus Christus annehmen. Und wie sie es nicht Tag sollen und machen, sind Menschen unterstützen. So wie sein, das sind in dem Neuen Testament Wort, dort wird Evangelium meinen wird. In Evangelisten, ich habe von denen mit einer schweren Tongue, sind so, was die Evangelium uitleihen. Was ist ein Evangelium? Ein Evangelium ist das goldene Recht. So eine Person, die die Gabe hat, von der Evangelium
uitbrengen, als zo'n wat Gott nodig brengen dat. En ik glaube hier als een ding wat we alle zullen met schaffen is, wie wir Christen zijn, we zullen alle zullen zijn wat Gott nodig uitbrengen dat. Wanneer we ook niet de golf gaan, we zullen dat alle doen. Jezus Christus met dan met anderen. En dan nog een golf wat en ook in een rol wat God, Jezus Christus en de Heilja Jeist ons gegeven heeft, als dat van een hoort. Ik glaube, hier ist es wichtig, dass wir verstehen, der Unterschied, wo wir es Menschen die Sprache verstehen. Wenn wir reden von Prediger, in Englisch würden wir dort eher sagen, to preacher. Ohne was zu sagen, ein Prediger ist so, was eine Predigt bringen wird. Dort, was ich nu do, ich do predigen, so dort ich ein Prediger sein. Aber diese Gabe, diese Rolle, was Gott gegeben hat und hat, das ist, was wir in Englisch brauchen, ein Pastor. So, da ist ein Unterschied zwischen einem Prediger und einem Hort. Das Hort, was wir hier haben, da wird was in der Bibel was gebraucht von einem Hort, ist dort selbst wird, whatever gesagt wird, to shepherd. Oder ein Schubhort. So, das ist eine Gabe, was Gott gegeben hat, die Rolle von Hort. En ook de juiste golf van hoort, dat zijn personen wat leiden, juistlich leiden dat en methelpen dat. Je weet dat vielleicht ook, maar er zijn vele predikers wat niet de golf hebben van een hoort zijn. En er zijn vele hoort wat zeer hulplich zijn en zeer mensen kan helpen en rood geven en met gaan wat niet goede predikers zijn. Verken erst dat een persoon die beide gegeven heeft, wo ze een prediger aan en hoort kan zijn. Maar ik geloof, het is wichtig dat we een klein beetje verschieden zijn doen. So, wat dat in hoort? Een hoort is verantwoordelijk aanstaan voor zijn taak. En een krachtzinne weg is een schubhoort aanstaan dat voor zijn schub. So, wat dat een schubhoort? Hij dat de schub leiden in zijn stad, wo er te eten is. Hij dat de schub beschützen van zijn wat de schub wel wat slachtet aandoen. En wanneer du een schub krank is of je wond is, de hoort kämpft en hij proeft zijn beste om dat schub weer te gezondheid brengen. En dat is wat een hoort in de kerk deed. Dat is wat een pastor zal doen. En zo, wie kan zijn wat er een onderscheid is. En ik wil van jou je moet merken, wanneer je ook niet een prediger bent. Maar je deze golf hebben en hoort te zijn. Met mensen taub in schwere tijden doorgaan. En moet merken. En rood geven. En een stad geven waar zij kan ruifingen. Brok de golf. Je brauchen niet een pastor voor je genomen hand om dat te doen. Wanneer je de golf hebt, je kan en ik wil zeggen, je zal in deze golf brauchen. Deze golf wordt verder gebracht, wanneer die kan de arbeid doen. En die kan in vele wijze als een hoort. En dan zij dan mensen helpen, wanneer te helpen naar die film dat. So dat zijn de vijf rollen wat God de kerk gegeven heeft, door Jezus Christus, om zijn kerk leiden. En dat zijn ook alle rollen wat ook een golf is. Ik wil een laatste paar minuten nemen om van twee andere juiste golven reden. En van deze golven, dat wordt niet opgenaamd als een rol, maar het is een juiste golf in het Nieuwe Testament. En dat is in Römer kapitel 12, de 8e vers, zei we, dat is van een golf van Leidaschoft. Dit is een golf waar een persoon als zo'n wat leiden kan. Wie is een leider? Die is zo'n wat verop of aan bezit gaan dat, met mensen taub dan ziel gaan leiden. Ohne was te zijn, dat is een persoon wat no voor je kan gaan, of leeg no voor je nemen dat. Dat is een persoon wat een mens leeg no gaan dat voor leiderschap. En dit is ook zijn dat is het niet allemaal verbonden.
met die weer de rol heeft. Ik heb vaak gezien, dat in predigen des kerk, dat een ongestelde leider in de kerk, wo viele van jullie in deze tijden leiden down, wanneer je niet de rol hebben. En je kan leiden in zo'n weg, wat mensen helpen dat, wat de kerk helpen dat, en je kan ook leiden in zo'n weg, wat de kerk schonen dat. En wat God je den Jeist je een goof heeft gegeven om leiden, bruk de goof om de kerk opbouwen en mensen leiden, dat zij meer kan zijn van wat God en voor wat God en gemerkt heeft. En dan dat laatste, wat ik wil van deel van reden, is dat zijn verwaltja. 1 Korinther kapitel 12, 28. Wat is een verwaltja? Dat is een interessante naam of een woord. En in Engels wordt we dat woord administration gebruiken. Administration. Dat is zo wat dingen organiseren dat, zodat alle goed ranen dat. En ik weet niet wie Christina kan doen, maar zij is een persoon wat dingen zij kan organiseren, dat zij ervan schaffen dat. Zij zijn zo'n dingen wat dingen in Ran houden, wenn sie die Golf haben, om dingen alle aan plaats haben. En ons fehlen de mensen in de kerk. Er zijn zo'n personen die zeggen, wat de natuur hebben, ik ga allemaal een droom, en wo ik gaan wil, wo ik geloof God wil ons in de kerk aanbrengen. Maar dan waren mensen vragen, wo wil je dat doen? Ons fehlen dan mensen wat dit golf hebben, dat zij kan zijn, dit is ons plan, dit is wo we het alle willen doen. En zo, wanneer je de golf hebben van een verwalter zijn, en een administrator zijn, bruk de golf om de kerk helpen, dat het georganiseerd wordt. Er zijn nog vele dingen wat ik wat van deze golven kan zijn. En dat is nog veel meer wat de Bibel van deze golven leert. Maar ik glaube, dat is wichtig. We lezen van deze golven en deze rollen in de kerk. En ik glaube, dat is wichtig dat we een klimaat en een verständnis hebben. Wat zijn deze golven? Zodat wanneer we deze golf hebben, dat we kan met een volle kracht God dienen. Zodat de kerk opgebracht wordt, dat de kerk wassen dat en dat de kerk vele mensen konnte Jezus Christus leiden. We hebben nog taub sluiten im Gebet. Jezus Christus, dankzij voor deze 5 rollen wat u de kerk gegeven hast, deze 5 Leidaschoft rollen. En God, ik bid voor de Leidaschoft wat hier leiden dat. Ik bid voor de profeten. Hoe durft u de predigt en de profetische reden brengen des? Dat er wat allemaal stemmen met de Bibel. Dat u was door de profeten reden, dat we kan opgebouwd worden geloven. God, ik bid dat u was met de leraars zijn, dat die worden dat kan klaar uitleggen wat de Bibel leert, dat we dat verstaan kan. God, ik bid voor die wat de golf van de apostel en vielleicht de rol van de apostel gaan. En ze missen nooit wat we uitchecken doen. God, ik bid dat u was aan bruggen wat fraschet en goudet aanvangen. En God, ik bid dat u was de hoorbruggen wat in onze maat zijn. En wie we de rol van de pastor gaan, God, ik bid dat u was onze wijsheid en lijf en maatheid geven. En wer de golf heeft van Leidaschoft, Jezus, ik bid dat u was door de Heilja ons een ziel geven, om mensen helpen en leiden, en dat zij kan Jezus Christus weer nog volgen. Ik bid alle dit in Jezus Christus zijn namen. Amen.